Ik was echt aan het struggelen met hoe ik de vocals ging opnemen. Wat ik uiteindelijk heb gedaan is de beat 2 omlaag gepitcht. Oh girl, kan niet zeggen wat ik voor je voel. Ik kijk je aan en snap meteen wat jij bedoelt. Ik heb de afgelopen dagen gewoon veel tunes op repeat gehad. Waarna je uiteindelijk echt een beetje hoort hoe zijn zangpatroon gaat. Wat autotune betreft bijna op max speed. Maar hier wel met die note stabilizer op short. Dus dat hij bepaalde dingen net iets langer vasthoudt. Waardoor het wat smoother gaat klinken. En het is uiteraard niet perfect, maar ik vind het er wel blijken. En dan is hier het eindresultaat. Oh girl, kan niet zeggen wat ik voor je voel. Ik kijk je aan en snap meteen wat jij bedoelt. Je doet je ding, je leeft je lijf, je voelt je vrij. Oh girl, ben je mijn? Oh girl, al die dingen die je van me weet.